Vanavond uitzonderlijke jackpot van 130 miljoen euro met Euromillions. Vanavond uitzonderlijke jackpot van 130 miljoen euro met Euromillions. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Minister, partijvoorzitter en zelfs secretaris-generaal van de NAVO. Willy Claes is een van de bekendste Limburgse politici ooit. Maar hij is ook bekend door de Augusta-affaire. Vandaag, op zijn 87ste, onthult hij voor het eerst zijn waarheid over de Augusta-affaire. Het is een opmerkelijk verhaal over Paus Johannes Paulus II, de maffia, wapentrafiek en het Witte Huis. Liliana Casagrande en Adriaan Kartuivels, het politieke duo van de redactie. Jullie waren gisteren te gast bij Willy Claes. Ja, hoe was dat? Wel, zeer interessant. Hij zat daar ook in zijn zetel helemaal mooi uitgedost om de pers te ontvangen. Het was ook bij zijn thuis, hè? Het was bij hem thuis, ja. En hij had net de boeken gekregen de avond ervoor. Dus voor hem was dat wel een belangrijk moment. Ja, hoe was het voor jou, Adriaan? Het was leuk. Het was leuk om zo iemand, toch een fenomeen in Limburg te ontmoeten. Ik kende hem ervoor wel, maar ik was op de redactie onder mijn leeftijdsgenoot een van de weinigen, naar het schijnt. En het was toch wel impressionant om hem bezig te horen. Dat is misschien ook goed om voor onze jongste luisteraars zelf te duiden. Wie is Willy Claes eigenlijk? Willy Claes is natuurlijk, dat is wel een monument. Hè. Hij is een Belgisch socialist. Hij is volksvertegenwoordiger geweest. Hij is 10 keer minister geweest. Hij is minister van Economische Zaken geweest. Hij is minister van Buitenlandse Zaken geweest. Hij is voorzitter geweest van de Socialistische Partij. Het enige wat hij niet geweest is, dat is burgemeester van Hasselt. Ja, en natuurlijk ook niet te vergeten, secretaris-generaal van de NAVO. Ja. Toch wel een van de weinigen die dat zover heeft kunnen schoppen. Hè? Ja. Nu, in zijn nieuwste boek, Wat ik nog kwijt wil, heeft Willy Claes het specifiek ook over de Augusta-affaire. Voordat we daar specifiek op ingaan, waar gaat dat eigenlijk weer over? Ja, dat is een smeergeldaffaire uit eind jaren 80, begin jaren 90. België heeft toen een aantal helikopters aangekocht van Italianen. En Italianen hebben daar smeergeld voor betaald. Ja, want het ging tussen Italianen en Duitse toestellen, maar daar zouden dan ettelijke tientallen miljoenen naar politici gevloeid zijn, als ik het goed begrijp. En naar de Socialistische Partij wel. En Nederlands als Franstalige kant. Mm-hmm. Is er smeergeld ontvangen, is hij ook op rekeningen beland. En was er een groot mysterie, wat ze met dat geld hebben gedaan uiteindelijk. Ja, en waar bevond Willy Claes zich op dat moment in het verhaal? Wel, Willy Claes die heeft de bestelling van die helikopters ondertekend als minister van Economische Zaken. Liliana en Adriaan, Willy Claes deed toch wel enkele zeer opmerkelijke uitspraken rond de Augusta-affaire. In het artikel dat op donderdag 25 september verscheen, hebben jullie het ook over zijn waarheid. Wat vertelde Willy Claes? Hij gaat ervan uit dat het Vaticaan, de paus, het Vaticaan eigenlijk verantwoordelijk is geweest voor zijn veroordeling in de Augusta-affaire. Daar komt het eigenlijk kort samengevat op neer. Ja, dat is een stevige uitspraak. Ja. Wat zit daar juist achter? Ja, dat weten we niet. Ik denk, Willy Claes is nu 87 jaar. Heeft hij ook wel toegegeven in het interview. Hij wil eigenlijk ook wel zijn naam zuiveren. Dus hij heeft dan een prachtige carrière gehad. Hij is secretaris-generaal geweest van de NAVO. Maar dat ontslag, dat was natuurlijk keihard. Dat is een carrière die na één jaar is die gewoon geknakt. Dus hij wil nu wel... Ja, revanche nemen is misschien niet het juiste woord, maar hij wil wel een aantal zaken rechtzetten. En hij heeft ook tegen ons toegegeven dat het gewoon gaat om zijn naam te zuiveren en dat hij daar wel het recht op heeft, want mensen denken nog altijd blijkbaar dat hij met een deel van het geld zou zijn gaan lopen. Ja, en belangrijk daarbij is, hij claimt of hij zegt nog steeds dat hij niet betrokken was bij die zaak. En naar aanleiding daarvan heeft hij ook dit boek geschreven om aan te tonen dat hij niet schuldig is. Hij zegt dat hij met die Augusta-affaire niks te maken heeft. Dat heeft hij wel altijd al gezegd. Anderzijds staat het ook zwaar op het, hij is veroordeeld hiervoor. Hij is veroordeeld. Ja, 3 jaar voorwaardelijk en nog eens 5 jaar uit zijn burgerrechten ontzet. Dus, Welke uitleg geeft hij daar eigenlijk voor? Want hij heeft een heel verhaal hoe dat eigenlijk komt dat hij een veroordeling heeft gekregen voor een zaak waar dat hij zelf van beweert, ik heb er niks mee te maken.
Hij is op een bepaald moment als minister van Buitenlandse Zaken is hij op vraag van een aantal westerse landen naar de paus geweest. Het idee was om kardinaal Monsengwo in Zaïre de plaats te laten innemen van president Mobutu. Het verhaal begint, zoals je zegt, Liliana, bij Zaïre, maar dat moeten we misschien nog heel even duiden, want Zaïre vandaag de dag bestaat niet meer. Ja, tegenwoordig heet dat Congo. Maar toen was dat dus nog Zaïre en Zaïre was een oud-kolonie van België. En Klaas die was als minister van Buitenlandse Zaken door een aantal landen gevraagd om eens bij de paus te gaan horen of ze kardinaal Monsengwo, dat was toen wel een geestelijke met heel veel aanzien, of die in de politiek zou mogen. En zo zouden ze dan president Mobutu, die toen president was, aan de kant kunnen schuiven. Want Mobutu die was ziek en die was niet meer veel daar. Er was veel chaos in Zaïre, er was chaos in de buurlanden. De communisten waren blijkbaar aan het oprukken in Angola met de hulp van Cuba. Dus die westerse landen die wilden eigenlijk gewoon aan de paus vragen van mag Monsengwo de politiek in? En mag je eigenlijk Mobutu gaan vervangen om stabiliteit terug in de regio te gaan brengen? Ja. En die vraag kwam ook natuurlijk omdat België als kolonisator nog steeds wel nauwe banden had. Ja, en we hebben natuurlijk een opname ook van het interview dat jullie gedaan hebben. En misschien is het goed om even te luisteren naar wat Willy Klaas zelf vertelt over de ontmoeting met paus Johannes Paulus II. Alles begon heel normaal. Het was goed geprepareerd, ik ook. Dus ik leg dus uit de situatie in Zaïre die totaal ontaard was. En waar ik hem zei, voilà, er moet dringend ingegrepen worden. De man is doodziek. Wij zien een goede plaatsvervanger. Degene die nu al voorzitter is van de assemblée, Monseigneur Monsengwo. Waarbij hij zei, ja, dat gaat niet. Een geestelijke mag geen politiek doen, wou ik dan zeggen. Maar de keus wat presidenten geven, ik heb hem die gegeven. Zuid-Amerika en consorten. Waar wij al lachen toen nog zei, ja, 1-0, je hebt gewonnen op dat punt. Maar nu serieus, gaan we nu de man die zich zo verdienstelijk gemaakt heeft in de strijd tegen het communisme, gaan we die, ziek zijnde, nog de doodsteek geven en de man aan de kant zetten? Ik voel daar niks voor. En dan begon het. Jij weet toch ook dat ik mij heb moeten moeien in de transfer van wapens via dank Mobutu militaire basissen in dat land. Waar ik me gezegd heb, ja, maar ik ben hier niet om over de transfers van wapens te discussiëren. Ik vind dat hier zeker in het Vaticaan zal dat mensen niet zo doen. Waarbij je zegt, ja, dat is uw mening, maar dat is mijn mening niet. Ik ben fier u te zeggen dat ik impuls heb gegeven omdat wapens zouden geleverd worden. En zo is het dan ontaard. Het feit dat Willy Klaas de paus zou hebben aangesproken over de betrokkenheid van het Vaticaan bij de wapenleveringen die gebeurd zijn aan Angola, dat is volgens Willy Klaas eigenlijk het kantelpunt geweest. Ja, dat gesprek moet totaal ontspoord geweest zijn. Dus in het begin was dat blijkbaar nog vriendelijk met cadeautjes en verhalen over koningin Fabiola en koning Boudewijn enzovoort. Maar dus na die vraag om Monsengwo president te maken of daarbij te helpen en het verhaal over die wapenleveringen is de paus volgens Willy Klaas boos op hem geworden en hij boos op de paus, zo zegt hij. En dat gesprek is ontspoord. Ja, en dat zou dan een jaar later ongeveer terug naar boven komen. Volgens Klaas is hij toen in ongenade gevallen bij de paus, bij het Vaticaan en heeft het Vaticaan daarna wraak genomen. Ja, en hoe hebben ze wraak proberen te nemen? Volgens Willy Klaas heeft het Vaticaan tentakels gehad tot in het Hof van Cassatie, dus de rechtbank waar Willy Klaas is veroordeeld. En hebben ze rechterlijke druk gezet om hem te veroordelen, terwijl hij claimt dat hij onschuldig is. En ook opmerkelijk is dat Willy Klaas aangeeft, hij heeft een waarschuwingstelefoontje gehad. Ja, hij heeft een telefoontje gehad van het Witte Huis. Hij wil niet zeggen van wie, het was niet van de president, dat heeft hij wel gezegd. Maar hij wil blijkbaar toch zijn bronnen beschermen. En uit dat telefoontje bleek dan dat hij... toen hebben ze hem al gezegd van, we hebben u niet kunnen redden, u zal veroordeeld worden. Ja, dus hij claimt dat hij doorheen dat hele proces wel de steun bleef krijgen van de VS, die hem ook wel effectief in het zadel van secretaris-generaal hebben gezet. Want zijn redenering is ook wel, kijk, Augusta dateert eigenlijk al, die bestelling dateert eigenlijk al van voor hij secretaris-generaal werd. Zo iemand wordt natuurlijk doorgelicht door alle mogelijke geheime diensten en hij is toch secretaris-generaal mogen worden. Dus als ze iets gevonden hadden ze dat ervoor al wel gevonden. Het zorgt dat er hoe dan ook twijfel hangt rond het hele verhaal. De Augusta-affaire zorgt ervoor dat Willy Klaas moet aftreden als secretaris-generaal van de NAVO. Kunnen jullie schetsen wat de impact is geweest van de veroordeling op Willy Klaas zijn carrière? Ja, die impact was enorm. Hè. Hij was een van de mensen die in de geopolitieke wereld een van de grote stemmen. En ineens was die niks meer.
Hij is uiteindelijk daarna gaan lesgeven in de VS. Hij is heel low profile gebleven. Ik weet nog op de krant toen dat mijn collega's hem probeerden te bereiken, dat hij gewoon onbereikbaar was. Onbereikbaar. Hij beantwoordde geen enkele telefoon meer. Ik heb natuurlijk naar het interview geluisterd en enkele passages uit zijn boek gelezen. Ja, het verhaal leest eigenlijk als een spannende fictietriller. Jullie waren daar tijdens het interview. Welke indruk maakte Willy Klaas? Hij was heel helder. Hij is altijd heel helder en heel scherp. Dus ook al is hij 87 jaar, hij heeft een ijzeren geheugen. Hoe was dat voor jou, Adriaan? Ja, absoluut hetzelfde. Zijn verhaal is heel consistent. Zowel in het boek, wat het gesprekken zijn tussen commentator Rick van Kouwelaert en hem, en ook tijdens het interview bleef hij wel het hameren op dezelfde dingen. Ja, maar begint tot in de kleinste details. Ja, en het verhaal is, zoals we zeiden, vrij hallucinant en het is vooral zeer moeilijk te verifiëren, omdat veel betrokkenen, zoals bijvoorbeeld Paus Johannes Paulus II en Mobutu, al lang overleden zijn. Wat maken jullie eigenlijk van dat verhaal? Het is moeilijk te checken, het is moeilijk te controleren. Ik heb vandaag wat rondgebeld en ik moet zeggen dat ik weinig mensen heb gehoord die het geloven. Adriaan, jij sprak met Rick Torfs. Hoe verliep dat? Ja, er zijn een paar dingen die Rick Torfs weinig plausibel vindt. Enerzijds heeft hij twijfels bij het verhaal dat de kerk Mobutu niet aan de kant wou zetten, of toch een warm hart toedraagde. Hij zei, dus een quote van hem, het verhaal dat Mobutu een chouchou van de kerk zou zijn geweest op het moment dat het hele Augusta-affaire-verhaal gebeurde, leek hem onwaarschijnlijk. Dus dat is één van de zaken. Geopolitiek acht hij dit een ongeloofwaardig verhaal. Een ander element, wat hij ook ongeloofwaardig vindt, is dat de kerk rechtstreeks invloed zou hebben op de rechtszaak die zich in België afspeelde. Dat is ook iets wat heel moeilijk te bewijzen valt. Hij zegt wel, de macht van de kerk op dat moment, in de jaren 80, 90, was absoluut groter dan nu. Maar anderzijds gaf hij het voorbeeld van koning Boudewijn en de abortuswet. Daar was de kerk niet akkoord met dingen die in de politiek werden besloten. Uiteindelijk heeft de politiek daar manieren voor gevonden om dat te omzeilen. Dus hij denkt niet dat de invloed van de kerk als instituut aan zich rechtstreeks op de rechtspraak zo groot was op dat moment. En hebben jullie een mening over het feit dat überhaupt het Vaticaan betrokken zou zijn bij wapenlevering? Dat lijkt me zo onmogelijk. Ja, dat is moeilijk te checken. Er zijn natuurlijk wel van die verhalen van de Banco Ambrosiano en allerlei ingewikkelde toestanden. En het Vaticaan en financiën, dat is eigenlijk nooit goed samengegaan. Toch zeker in die periode niet. Dus ik weet het niet. Ook inderdaad, Rick Torfs kon dat natuurlijk niet hard maken. Hij gaf inderdaad ook wel aan dat het Vaticaan verwikkeld was in allerlei witwaspraktijken, maar dat die dan rechtstreeks ook betrokken zouden zijn bij zo'n wapenleveringen. Opnieuw achtte hij ongeloofwaardig, onwaarschijnlijk. En een oud collega heeft wel nog een stuk in de New York Times van 1987 gevonden, dat ging over declassified information, dus informatie die pas op dat moment bekendgemaakt is. En daaruit bleek dan wel dat er wapenleveringen geweest zijn die de CIA geregeld heeft voor Angola, tegen de communisten daar. Dus ja, maar daar stond wel niks bij van het Vaticaan. En het verhaal van Klaas is niet alleen Vaticaan, maar Vaticaan die dan ook nog de maffia ingeschakeld heeft enzovoort. Dat is natuurlijk wel erg vergaand, maar dat is zeer moeilijk te checken. Ja, en zo blijft het eigenlijk toch wel zijn waarheid, zoals jullie ook in de krant schreven. Ik denk tot slot misschien nog een belangrijke vraag. Waarom vertelt Willy Klaas het verhaal nu? Hij is 87, waarom doet hij dat nu? Ja. Ik denk om zijn naam te zuiveren, maar hij is het al even aan het rondvertellen, zo off the record. Ik heb het ook van hem gehoord 2 jaar geleden, toen we hem zijn gaan interviewen over zijn 85e verjaardag voor een groot interview. En nu hoorde ik onlangs zo van mensen van, maar ik ken het verhaal ook. Dus het was hier in Limburg toch al een tijdje aan het rondgaan, maar dat is zo'n verhaal, ja. Hij zei toen ook van, ooit vertel ik nog wel eens de waarheid, maar ja, tussen zo'n straf verhaal vertellen off the record en dat effectief in een boek publiceren, dat is natuurlijk nog iets helemaal anders, maar het is dus wel gebeurd. Ja, en het feit dat het nu uitkomt, hij vertelde ook dat hij het al een paar keer had willen brengen, maar dat gebeurde dan telkens niet. Ja, zijn verhaal was van dat hij het niet meteen gebracht heeft, want dat lijkt me de meest logische. Waarom heeft hij het niet gebracht toen hij dan die veroordeling kreeg? Was dat hij toen uit de picture, hij wilde dus hij wilde niet meer in de spotlight staan. En dan is hij
na x aantal jaren is hij dan wel teruggekomen en dan zegt hij, was het nooit het juiste moment. Nu wilde hij dat een paar jaar geleden brengen, maar dat was juist het moment waarop Van den Broeke zijn rentree maakte in de politiek. En blijkbaar had de partijleiding hem dat afgeraden om met een boek te komen, omdat dan het opnieuw zou gaan over Augusta en over Frank Van den Broeke, die toen in die affaire op een bepaald moment voorzitter was en geld gevonden heeft dat zwart geld gevonden heeft van Augusta en dan voorgesteld heeft om het te verbranden. Dat is een verhaal een eigen leven is gaan leiden, dat zelfs de jongeren op de redactie nog kennen. Als we de naam Van den Broeke lieten vallen op het Augusta-affaire-schandaal, wisten wij nog iets, maar voor geld verbranden maar ik meteen genoemd. Ja, het geld is niet verbrand, dacht ik, als ik me goed herinner. Willy Klaas schreef het boek natuurlijk niet alleen. Het is een gesprek met Rick van Coulaert, een opiniemaker die toch wel bekend staat om kritisch te zijn. Wat heeft Rick van Coulaert hier juist over te zeggen? Ja, dat klopt. Dus we hebben hem ook even gebeld om te vragen of hij meegaat in dit verhaal. En enerzijds hij heeft destijds de rechtszaak heel nauwkeurig gevolgd en hij voelde wel aan dat er op dat moment koppen moesten rollen en dat Willy Klaas daar één van moest zijn. Hij zegt ook, tegen Willy Klaas zijn er toen geen strafrechtelijke elementen gevonden, of ze kon zelfs niet vastleggen dat hij medeplichtig was. Dus daar insinueert hij wel dat het mogelijk is dat Willy Klaas daar onterecht is veroordeeld, denk ik. Je hebt natuurlijk ook de passage van Rick Torfs op de radio die toch wat karikaturaal aangeeft van de paus gaat niet in de Belgische rechtszaal gezeten hebben. Wat is de repliek van Rick van Coulaert daarop? Die nuanceert dat ook wel een beetje. Die zegt inderdaad, de paus gaat dat niet rechtstreeks hebben beïnvloed, maar het is wel echt plausibel dat de kerk ook in België mag dat en dat die wel hun macht hebben kunnen uitoefenen over deze rechtszaak. Ja, en zo hebben we een complexe zaak zo goed mogelijk proberen uit te leggen. Liliane en Adriaan, hartelijk dank voor jullie duiding. Wil je thuis meer weten over het verhaal van Willy Klaas? Lees dan de volledige artikels via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Instagram supports the initiative for an EU digital majority age, requiring parental approval before teenagers can access online services. And so do experts. Leading teenage safety organisations across Europe, such as Parent Zone, say that a digital majority age could support and increase parental involvement across digital services, empowering parents to help keep teenagers safer. Learn more at instagram.com/parental approval. This political ad was brought to you by Instagram.